Van interprovinciaal naar internationaal. Dat is wel van toepassing op de band Tennytown. De bandleden komen uit Friesland, Greensland en Drenthe, vandaar dat interprovinciaal. En ze hebben een internationale carrière opgebouwd, maar je wil zeggen, want ze treden regelmatig op in Amerika in het plakje Tennytown, dat de band hun naam ontleend had. En kwartling nemen ze ik nog eens te zien op de Duitse televisie in het programma Hallo Berlin. Reden genoeg voor u om ze een keer op te zieken. Tennytown is een country roots band uit het noorden van het land. De bandleden komen uit 3 provincies. En in oktober vorig jaar kwam haar nieuwe cd uit bij het Cora Song label. Dit is een platenlabel met een protte onbekende kwaliteits singer-songwriters. Ze is Tennytown. Hoe kom je nou aan zo'n die internationale platendeal? Nou, eigenlijk wel een beetje op een standaard manier. We hebben de demo van de eerste plaat opgestuurd naar Cora Song. En daar waren ze in geïnteresseerd. Alleen omdat die plaat toen al een tijdje uit was, hebben ze gedacht van nou, die brengen we niet uit, maar we zijn wel heel nieuwsgierig naar het nieuwe materiaal. En dat hebben we toen ook opgestuurd. En ja, zo hadden we ineens een platendeal. De band is al een paar keer naar Tennytown West in Amerika voor optredens. En de band had haar naam ontleend onder een noemer van de country roots muzikant Steve Earle. In principe kwam het op neer, we zijn die band begonnen, we hebben het Tennytown genoemd. We hebben een website gestart, www.tennytown.nl. En iemand in Amerika die vond ons via Google. Die was op zoek naar haar eigen plaatsnaam. En zag dat er een bandje in Nederland was die Tennytown heette. Heeft volgens Edwin een e-mail gestuurd met de vraag of hij geïnteresseerd was om mee te werken aan een interview voor de lokale krant. En ja, uiteindelijk is het balletje gaan rollen. Er was toevallig iemand uit Delfzijl was op dat moment in de buurt. En die las dat krantje in het dorp Tennytown nota bene. En ja, dat contact is verder uitgegroeid en de contacten met de mensen daar ook. En dat is uiteindelijk onze eerste tour geworden. In oktober 2006 hebben we het eerste toertje gedaan. Tennytown en omgeving, Baltimore en zo. Dus eigenlijk de staat Maryland door. Juni 2007 voor de tweede keer en afgelopen juni voor de derde keer. Zoend de platendeal met Cora Song hebben de heren een protte promotie optredens. Ze waren laatst nog in Duitsland bij een grote tv-show. In één keer zit je dan op de bank bij Hallo Berlijn. Dat was grappig eigenlijk. ja, heel goed je best te doen om dat Duits een beetje te verstaan. Ja. Maar het geeft ook wel een beetje de meerwaarde aan van waarom we nu bij een platenmaatschappij zitten. We hadden het daar toevallig toen we hier naartoe reden vandaag hadden we het daar nog over. Van al die dingen waar we nu mee bezig zijn, die hadden we eigenlijk nooit op eigen kracht kunnen doen. Omdat we die contacten niet hebben. Ja. Dus je zit, ja, wat dat betreft merk je dat we gewoon een verbreding en een verdieping meemaken als band zijn. Ja. En dat is de meerwaarde van bij een platenlabel zitten. We zijn een clip aan het opnemen. Dus, we zijn daar drukdoende mee om alles zo te regelen dat dat in februari klaar is. We moeten nog even wachten op de officiële clip, maar ze dienen speciaal voor u. Het nummer Perfect Sins. I know he is your man, there ain't much that bring dead and tell. I know it's easy for me, cause I'm the one who's free, if that's all that good, you wouldn't be by yourself. Perfect sense.